Where do we go from here? Where do we go? Shit. Hij is ontsnapt. Wat? Hoe kan dat? Ja, ik weet het net. Yo, Denise, toen kist ik niks, hè? Nou, Lieske. Wat een succesterrorist. Had Al-Qaeda daar al bellen? Nou, sorry, hè. Is er net gewond? Nee, Nou, volgend slachtoffer, Tink. Jim gebeurt niet, dat beloof ik Nee, echt. dat is Denise wel toevertrouwd. Nou ja, dan moet de Jim wel wat mij werkje. Oors bel je met de politie. Haha! Nou? 3, 4, tja. Ja. 1, 2, tja. 3, 4, tja. Ja. Ik Heel moet goed. vaker les van die haar. Ik moet graag leren. Ja, maar dan doen we dat net hier, maar in de pit. De pit. Ja, dat is een ruimte waar we vaak komen. Ik, Oké. Lieske en Kevin. Oké. Het is hier vlakbij. Oké, ja. 1, 2, tja. Ja hoor, tja. 1, 2, tja. 3, 4, tja. Wat er in Guinea net doen ze? Tuurlijk wel. Tenminste, doe wel. Doe ik te wennen. Maar het is des zo'n rotzooi. Er binnen net eens fatsoenlijke squallen. Ben je in de stad? Nee, in een Lietse dorpje. Of eens midden in het land met wat vee, wilde bijen en wat oude mensen. Gezellig. Ben jij gezellig? Voel die man nek. Wat voor man? Slachtoffers?